Flop? Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Verkleden. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wordt Bing een koning vandaag. Daka, daka, dodo. Daka, daka, dodo. Do, do, do. Tjoe. Do, do, da. Doe het hoger, Bing. Zo dus. Daka, daka, dodo. Daka, daka, dodo. Do, do, do. Do, do, da. Wat zit daarin? Mijn verkleedspullen. Ik ben dol op verkleden. Ik ook. Auw, Bing. Gaat het? Ja. Er zijn twee konijntjes en er is maar één kist. Dus wat doen we dan? We gaan om de beurt. Ik eerst. Oké, dan mag ik na jou. Ik ben een prinses. Prinses Coco Fantasio. En jij bent koning Bing. Zo. Ik ben de koninklijke verkleder. Mijn beurt. Oh, prinses Coco Fantasio's ketting. Oh, het glinstert helemaal. Oh. Een glinsterketting. Ja. Perfect voor een prinses. Ga uw gang, koning Bing. Superheldenriem. Alsjeblieft. Superheldenriem? Ja. Dat is niet heel koningachtig. Ik ben een superkoning. Oh, Bing. Oh, deze ken ik nog. Hierin bewaarde ik mijn regenboogveeënmuisje. Een superduper koning. Wil jij die vastmaken, Flop? Een staart? Dat is helemaal niet koningachtig. Super leeuwenkoning Bing! Koning van alle dieren! Bing! Super leeuwenkoning Bing! Oké, ik ben weer. Toverstaf? Niet heel koningachtig. Super leeuwenkoning Bing kan toveren. Een leeuwenkoning kan helemaal niet toveren. Oh. En weet je, eigenlijk ben je niet eens een echte koning. Kijk, hoe kun je een koning zijn als je geen kroon hebt? Ik heb wel een kroon. Waar is hij? Zie je wel? De toverende superleeuwenkoning Bing! Oh. Nee, ik ben de prinses. Oh. Ik heb dit nodig. Coco, dat is niet jouw kroon. Ik ben prinses Coco Fantasio. Een kroon afpakken van een koning is niet heel erg prinsesserig, Coco. Hey, ik had de kroon eerst, Coco. De kroon terugpakken is niet erg koningachtig, Bing. Oh. Er zijn twee konijntjes en maar één kroon. Dus wat doen we dan? Kille, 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 kille. Coco, geef terug. Niet doen, Coco. Hé, niet eerlijk. Voorzichtig. Bing, geef terug. Oh. Oh, nee. Mijn kroon. Het is jouw schuld. Oh, wat zonde. Er zaten mooie juwelen op. Ik wist niet dat de kroon kon breken. Zelfs een kroon breekt als je er ruzie over maakt. Oh. Kun je hem maken, Flop? Nee, ik denk niet dat dat lukt. Oh. Nu hebben we geen één kroon meer. Wat moeten we nou doen? Nou, er zijn twee konijntjes en heel veel juwelen. Er is vast wel een oplossing.
Mag ik je toverstaf lenen, koning Bing? Ja. Wil je daar wat lijm doen, koning Bing? Goed zo. Wat wordt het, Flop? En een juweeltje hier, hier en hier. Prinses Coco Fantasio. En jij, koning Bing. Dat is geen kroon. Nee, nog niet. Even vasthouden. Oh, oké. Okay. Knip, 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 knip. Mag ik even? Oh! Hier. Ik heb een kroon. Ik ook. Ik ben weer prinses Coco Fantasio. De koninklijke verkleder roept naar voren de prinses. U mag hier knielen. Bij deze verklaar ik u tot prinses Coco Fantasio. Bedankt, koninklijke verkleder. Oké. Knielt u maar. Bij deze verklaar ik u tot de toverende superleeuwenkoning Bing. Bedankt, koninklijke verkleder Flop. Woe! Ik ben de toverende superleeuwenkoning Bing voor altijd. Coco ging ons verkleden en ik was koning Bing. Dus ik had de kroon nodig, maar er was er maar één. En prinses Coco Fantasio wilde hem ook. Dus we deden... En toen braken we de kroon. En de juwelen lagen overal. Dat was niet leuk. Een super zonde. Maar we deelden de juwelen. En Flop maakte twee kronen, zodat we er allebei eentje hadden. Verkleden. Het is een Bing-ding. En ik ben de toverende superleeuwenkoning Bing. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja hoor, hij is oké. Iets voor Sula. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, maakt Bing iets voor Sula vandaag. Oh, brieven. Hier. Deze is voor jou, Bing. Voor mij? Is hij van Sula? Maak maar open, dan weet je het. Hij is van Sula! Hij is van Sula. Er staat voor Bing, Lies Sula. Hij is supermooi. Mag ik er een voor haar maken? Tuurlijk, Bing. Dan kun je hem geven als we daar straks gaan spelen. Oké. Zo, wat hebben we nodig? Papier. Roze. Sula houdt van roze. Waskraatjes. Oh, en versierdingelingen. En vergeet de lijn niet om alles vast te plakken. Hop. Waskraatjes. Wat ga je maken, Bing? Mezelf. En Sula. En een feeëntoverstaf van Sula. Sula houdt van feeën. Kijk! Een feeëntoverstaf. Dat vindt ze vast mooi. Wat nu? Oeh, glinsterstaafjes. Sula houdt van glinsterstaafjes. En zij plakt ze altijd op haar tekeningen. Dat is een goed idee. Hier is de lijn. Staafjes. Plak, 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 plak. Plak, plak, plak. Zo, dit gaat Sula mooi vinden. Inderdaad. Goed, we hebben een tekening en glinsterstaafjes. Wat nu? Oh, pasta. Sula houdt van pasta. Oké. Houdt Sula meer van vlinderpasta of van spiraalpasta? Vlinderpasta. Sula houdt van vlinders.
Dank je, Flop. Zo, meer lijm. Rustig aan. Met een beetje lijm plakt het ook. Plak, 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 plak. Ja! Oh, de lijm is nog nat, Bing. Oh, het is heel glibberig. Oh, hou hem maar recht tot het een beetje is opgedroogd. Hier, plak maar. Blijft het zo wel zitten? Ja, tuurlijk. Plak, plak, blijf zitten, pasta. Sula vindt het mooi. Goed, en wat nu? Oh, houdt Sula van veren? Ja, veren. Is er ook een gele, net als een eendje? Ja, hier is een gele. Meer lijm. Blup, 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 blup. Blup, blup, blup. Veren voor mij. En veren voor Sula. Veren, veren, veren. Klaar. Oh, het is een prachtige tekening, Bing. Is hij klaar? Ja. Gaan we hem nu naar Sula brengen? Is hij al droog genoeg? Ja, hij is droog genoeg. Laten we gaan. Wacht eventjes, Flop. We zijn vergeten een juweel te plakken op Sula's toverstaf. Inderdaad. Sula's toverstaf heeft een juweel nodig. Oeh, deze. Deze roze vindt Sula vast echt heel mooi. De lijm doet het niet, Flop. We hebben meer lijm nodig. Kijk eens aan. Oh, meer lijm. Dank je wel. De lijm komt er niet uit, Flop. Zal ik het even proberen? Nee, ik kan het zelf wel. Oh nee. Nu zit de lijm overal. Ach nee, het zit inderdaad overal. Oh, Flop. Nu is alles jakkie. Het is niet echt jakkie, Bing. Oh. Het is plakkie. Oh. Ja, als je te hard in de lijm knijpt, dan gebeurt dat wel eens. Het is niet erg. Sula vindt hem nu niet mooi meer. Misschien is hij gewoon nog niet af, Bing. Is er nog iets dat Sula mooi vindt, wat we op al die lijm kunnen plakken? Ze houdt van glitters. Ja, laten we er glitters op doen. Oké. Hier zijn glitters. Hup. Oh, voorzichtig, Bing. Oh, glitters. Is hij klaar? Klaar. Ah. Kijk, Flop. Oh, hij is prachtig. Sula gaat hem heel mooi vinden. Ik ben blij voor je, Bing. Kom, dan gaan we hem aan Sula geven. Goed idee. Hi, Sula had een kaart voor mij gemaakt. Dus maakte ik er ook een voor haar. En ik deed er pasta, glinsterstaafjes, een juweel en veren op. Want Sula houdt van al die dingen. Maar toen deed de lijm van... Blach! En alles was jockey en ik was verdrietig. Dus bedekte ik de lijm met glitters. En toen was hij nog veel mooier. Als je denkt dat je kaart helemaal jockey is, dan is hij misschien nog niet klaar. Een kaart maken. Het is een bing-ding. En ik vind hem mooi. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Heeft iemand haast? Nieuw. Bing! Gaat het, Bing? Ja hoor, hij is oké. Grote laarzen. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, speelt Bing een reus vandaag. Oh, kijk. Boom, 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 boom. Ik ben een reus. En ik gooi alle gebouwen om.
Oké, reuzen. Het regent niet meer, dus we gaan Sula naar huis brengen. Nee, maar als we nu naar buiten gaan, dan krijgen we natte voeten. Oh, maar gelukkig heb je je regenlaarzen bij je. Oh, ja. Klaar, ik heb mijn laarzen al aan. Boom, boom. Ik ben een reus. Boom, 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 boom. Ik ben een reus. Oké, we gaan. Kom mee. Ja. Oké, kleine reuzen. Kom mee, hierheen. Flop, ik ben niet klein. Ik ben een grote, grote reus. Met grote, grote laarzen. En ik ook. Ik ga stampen op die kleine boom. Kijk uit, bomen. De reus komt eraan. Boom. Ik ga stampen op dit inie mini bos. Kijk uit, bos. De andere reus komt jou pakken. Even wachten. Rood konijntje betekent... Stop! Inderdaad. We wachten op het groene konijntje. Waren we bijna kletsnat. Wij zijn reuzen met grote laarzen aan. Wij worden niet kletsnat, Flop. Mm. Boom, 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 boom. Groen konijntje betekent... Ga, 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 ga. Kom maar, reuzen. En probeer geen auto's te pletten. Oeh, kijk. Modderpoelen. Oh, heel veel modderpoelen. Plans. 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 Ik ben een reus. Sula, kijk naar die plas. Dit is leuk. Oh, pas op. Zelfs reuzen kunnen nat worden, Bing. Kijk, Bing. Ik zie mezelf in de modderpoel. Oh. Zie je? Ja, ik zie je. Ik ga je wegplonsen. Plons, plons, plons. Oh, een kleine boot. Ik ga erop stampen. Kijk uit, kleine boot. De reus komt eraan. Plons, plons, plons. Ho, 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 ho. Bing, ik zie de allergrootste modderpoel. Kom snel. Oh, dit is de grootste. Plons, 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 plons. Nee, deze is nog veel groter. Plons, plons. Ja. Oh, dit is de aller, aller, allergrootste ooit. Bing. Ja. Pas op. Op. Ah. Oh. Eeuw, yucky. Het is koud. Gaat het een beetje? Ik hou niet van nat zijn. Zelfs reuzen kunnen kletsnat worden, Bing. Je bent helemaal modderig. Je laarzen zijn modderig. En je tuinbroek is modderig. Zelfs je oren zijn modderig. Kom, we gaan naar Anna. Ja. Zij weet wel raad met kletsnatte reuzen. Oké. Ik heb het koud, Flop. Kijk, Anna. Oh, wat hebben we hier? Ik ben nat. Dat is niet leuk, Anna. We speelden reuzen. En Bing deed een grote reuzenplons. En toen kwam al het water tot hier. Oh. Toen kwam er modder op zijn laarzen. En op zijn tuinbroek. En op zijn oren. En overal. Deze grote reus was blijkbaar te klein voor die plas. En is nu een kletsnat konijntje. Jij hebt vast zin in een reuzenwarm bad. En een reuzenzachte handdoek. En een reuze yummy worteltjes bagel. Oh ja, graag.
Nee. Geen reuzenlaarzen in dit huis. Modderige laarzen blijven buiten. Oké. Je bent reuze modderig. Ja! Ja, een mat. Hi. Ik en Sula speelden reuzen. En reuzen doen. Boom, boom, boom. En we stampten in alle plassen. Maar toen stampte ik in een reuzenplas. Plans! En ik viel achterover. En ik werd echt helemaal nat. En het was echt heel erg koud en modderig. En dat vond ik niet leuk. Ook al denk je dat je een reus bent, met grote laarzen aan, je kan nog steeds nat worden als het een hele grote plas is. Grote laarzen. Het is een bingding. En ik kreeg een reuzenjammie worteltjesbagel. Kom mee, Flop. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Sula. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Toverglitters. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wil Bing toverglitters van Sula vandaag. Sula, ik ben het. Ik ben Sula niet, ik ben de feeënkoningin. Kijk maar. Sula. Mooie toverstaf, feeënkoningin. Hallo. Dit is mijn glittertoverstaf. Ik verander jou in een kikker. Woes. En Bing wordt een boom. Woes. Waarom? Omdat ik een toverstaf heb. En er zitten glitters op. Zie je? Dus jij bent een boom. Woes. Naar jou, mama. Dank je, Flop. Ik kan ook best wel toveren, hoor. Woes, je bent een eend. Ik ben geen eend, Bing. Jij kan niet toveren. Waarom niet? Omdat jouw arm geen toverkracht heeft. Zoals mijn toverstaf, zie je? Nee. Er moeten glitters op zitten, anders werkt hij niet. Muziek graag, voor de feeënkoningin. Feeën dans, feeën zing. Ik ben de koningin. En jij bent de feeënkoning, Bing. Ah, als ik de feeënkoning ben, dan heb ik een glittertoverstaf nodig. Alsjeblieft. Alsjeblieft is een toverwoord. Je mag wel vleugels hebben. Kan ik daarmee toveren? Nee, gekkie. Er zitten geen glitters op. Met vleugels kun je vliegen. Ik wil de glittertoverstaf. Nee. Alsjeblieft. Hij is van mij. Hey. Wat is dit voor feeëntoestand? Sula zegt dat ik de feeënkoning ben. Maar nu mag ik niet de glittertoverstaf. Het is mijn lievelingstoverstaf en ik wil hem. Inderdaad. Deze toverstaf hoort overduidelijk bij een feeënkoningin. Sula, zit er misschien iets in jouw magische feeëndoosje voor een feeënkoning? Dat weet alleen de feeënkoning. Oh, jij mag deze wel. Het is een feeënschoen. Maar dat heeft geen glitters. Ik heb iets met glitters nodig, zodat ik kan toveren. Ik wil deze. Maar dat is mijn superglitter toverbal. Die heb ik zelf gemaakt. Maar dan heb ik niks. Dus een feeënkoningin kan zelf bepalen waarmee ze kan toveren, toch? Ja. En kan een feeënkoningin tegen een feeënkoning zeggen waarmee hij kan toveren? Ja, je moet iets zoeken wat je heel erg mooi vindt. En daar doe je dan heel veel toverglitters op. Oké. Is er iets wat jij echt heel erg mooi vindt, Bing? Ik vind stenen heel erg mooi. Je hebt geluk, feeënkoning. Ik heb hier heel veel mooie stenen liggen. Laten we kijken. Ik kijk wel even mee. Oké,
Eens kijken of er iets ligt dat bij een echte feeënkoning past. Wat dacht je van deze, Bing? Nee, te veel bobbels. Nee. Nee. Hatsjoe! Oh, deze steen vind ik echt wel heel erg mooi. Ah. Maar er zit helemaal geen toverkracht in. Dat komt omdat er nog toverglitters op moeten. Oh. Kom maar mee, Bing. Dit zijn de toverglitters. Oh. Wauw. Mag ik het doen? Alsjeblieft. Oh. Voorzichtig, Bing. Dit heeft super toverkracht. Oh, oké. Okay. Wrijf de glitters over je steen. Kijk, Flop. Ah. Straks kan ik ook echt toveren. Oh. Huh? Atsjoe. Atsjoe. Oh. Nee! Mijn toverglitters zijn weg. Oh. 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 Met geen enkele toverkracht hou je een nies die naar buiten wil tegen, Sula. Sorry, Sula. Ik hield mijn hand niet voor mijn mond. Dat waren mijn speciaalste glitters. Oh. Flop, alle toverglitters zijn weg. Weg? Waarheen? Kijk, Flop. Mijn steen zit helemaal vol met toverglitters. Kijk, Sula. Mijn arm zit ook vol met toverglitters. En de mijne ook. Met al die toverglitters kun je zelf toveren, Bing. Flop, ik verander jou in een kikker. Woesh. Kwak, kwak, kwak. Kijk, iedereen kan nu toveren. Oh, feeënkoningin. En feeënkoning. Feeëndans. Feeënzing. Jij bent de koningin. Oh. En ik ben feeënkoning Bing. Kijk, het regent overal toverglitters. Inderdaad. Hi, ik ging op bezoek bij Sula. Ik wilde graag toverglitters op mijn steen, zodat ik ermee kon toveren. Zoals Sula's toverstaf. Maar mijn bleef niet binnen. En toen werden Sula's toverglitters alle kanten op geniesd. En toen waren we verdrietig. Maar het was niet erg, want de glitters kwamen terug. En ze waren overal. Toen waren we weer blij, want toen kon iedereen ineens toveren. Ach ja, toverglitters. Het is een bingding. Nu kan de hele wereld toveren. Woesh!